Papicture ka na natin. Ayan, dalawa. Там переночую 2 ночи по Москве. Keskellä 밥안 먹고 그냥 수영장 갔다가 끝나면 나를 같이 사는데 Видите, покурить. Que te pongan aquí en la plaza y... En la plaza. No nada. ¿Me he hecho yo?
a weekend. Henk diyen bile yok ki. Gelsene. Bu şuradan bana. Ja, woord ja, met woord aan. En ik vind die dingen volgens mij ijs. Oh. Dus zie je wel eens ja of niks. Dat is volgens mij ijs. We zitten hier. Ja, het is. Dat is volgens mij ijs. Denk ja. Depois apanhámos o autocarro e fomos para Coimbra. Ja, ungefähr, ja, ungefähr.
I want to have this now. Mama, doe niet aan de gang. Doe niet aan de gang.